Hoi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl en ik ga het hebben over Oekraïne en dan met name waarom Oekraïne andere strategieën toepast dan Rusland dat doet. En waarom ze daarmee dus uiteindelijk de oorlog kunnen winnen. En ik wil dat uitbeelden met twee hamers die ik hier heb. En Oekraïne, Rusland. Als ze vechten, dan is het staal tegen staal. En dit is wat er gebeurt als je met hamers tegen elkaar vecht. En dat kan je blijven doen en uiteindelijk zal die kleine als eerste verliezen. Dus dit is niet handig om te doen. Die grote is moeilijk te bewegen. Die is een beetje lomp. Die andere die kan je wel bewegen. En wat die kan doen is even misslaan en hier het hout raken. En als je dat maar vaak genoeg doet, terwijl je ook dit blijft doen, maar af en toe eventjes het hout raakt, dan gaat het hout op een gegeven moment kapot. En wat dat dan doet, is dat je geen hamer overhoudt, maar een heel groot blok, wat niet echt meer een hamer is. En dan kan je aan alle kanten dit gaan aanraken en aantasten. Dit is waar Oekraïne mee bezig is. Het is dus niet zo dat Oekraïne de oorlog kan winnen als ze alleen maar in het oosten die Russen probeert tegen te houden. Dat is staal tegen staal. Dat gaat hem niet worden. Daarom zie je ook dat die Russen langzaam oprukken, want Oekraïne gaat steeds verder terug. Heel logisch, want het is niet een oorlog die je kunnen winnen. Ten eerste heeft Rusland meer mensen en ten tweede, Rusland is makkelijker om ze op te offeren. Dus ja, dat zijn twee elementen die negatief zijn. Nou had Rusland daarbij ook meer materieel, meer munitie. Nou, dat speelt allemaal tegen voor Oekraïne. Dus wat kan Oekraïne dan doen? Nou, onder andere natuurlijk de logistiek van de Russen bestoken. Dus de munitieopslagplaatsen, de vrachtwagens die spullen komen brengen, de treinen die dat doen. Dus dat soort zaken. Het tweede wat ze kunnen doen is natuurlijk daar aanvallen waar Rusland zwak is. En dan kan je natuurlijk wel gaan zeggen van ja, nu Rusland invallen, is dat wel slim? Oké, dat is de strategische beslissing die Oekraïne genomen heeft. Ik zou zelf bij Gerson over zijn gestoken, maar een rivier oversteken heeft enorme risico's. En die risico's hebben ze dus nu niet, omdat ze geen rivier over hoefden bij Koersk. Dus ik kan me indenken dat ze iets hebben gekozen. Daarbij is het natuurlijk een grote verrassing voor Rusland en natuurlijk een aanfluiting voor Rusland. Maar ja, of het strategisch gezien de oorlog gaat winnen, ja, dat zullen we moeten afwachten. Ik had het zelf het idee, als je bij Gerson de rivier over weet te steken en dan de Krim weet te bereiken, dat je dan de oorlog ook daadwerkelijk wint. Nou, we zullen moeten afwachten wat er nu in Rusland gaat gebeuren. Het kan zijn dat dit gewoon een simpele inval was, zoals ze die vorig jaar ook hebben gedaan, die per ongeluk heel erg goed is verlopen. Aan de andere kant, hij is veel beter voorbereid geweest en Oekraïne is in staat gebleken om heel snel meerdere brigades daarin te zetten. Dus het lijkt er toch op dat ook de insteek al was, we gaan het groter doen dan voorheen. En er zijn nu al in ieder geval zeker 3 brigades. Nou, een brigade bestaat oorspronkelijk uit enkele duizenden soldaten. Alleen in iedere brigade zitten 1000 tot 1500, zullen we maar zeggen, vechtsoldaten, zal ik ze maar even noemen. Degene die daadwerkelijk de gevechten voeren. De rest is of logistiek, of staf, of medische dienst, of in ieder geval niet direct bezig met de gevechten. Dus er zijn in ieder geval 3000 tot 5000 Oekraïense soldaten in Rusland. Mogelijk meer, maar we hebben in ieder geval bevestiging van 3 brigades die er al zijn. Dus dat is al fors. Nou, ze zijn dus achter die verdedigingslinie. En nu is het even de vraag, wat ga je daar dan doen? Wat is dan de insteek? Oekraïne laat daar niets over uit. Die hebben nog niks gezegd. Dan kan je ook nooit tegenvallen, dat is duidelijk, hè? Want in 2023 hadden ze echt verteld van we gaan dit doen, we gaan dat doen. En dat kwam helemaal niet uit en iedereen teleurgesteld. Nu hebben ze niks gezegd, nu raakt niemand teleurgesteld. Dus dat is een voordeel. Aan de andere kant, we moeten nu maar blijven gissen. Wat is nu jullie strategische doel? Want dat is hartstikke lastig. Is dat de kerncentrale? Is dat het pompstation dat jullie al hebben? Of is dat, en die heb ik nog niet genoemd, is dat de stad Koersk bedreigen zodanig dat die hele bevolking van de stad gaat vluchten en Rusland eindelijk eens een keertje met het probleem zit van honderdduizenden vluchtelingen die ze maar ergens kwijt moeten. Want dat was natuurlijk de strategie van de Russen
in Oekraïne, van we gaan zowel Oekraïne als Europa een enorm vluchtelingenprobleem geven. Nou, dat komt nu terug bij Rusland. Als het Oekraïne lukt om Koers te bedreigen, en die stad is op dit moment onbeschermd. Als het dus lukt om daar naartoe te komen, in de buurt te komen, dan gaan die mensen dan vluchten. Ja, dan heeft Rusland serieus een probleem. Verder is het dan de vraag, wat ga je dan nog meer doen? Het zou naar mijn idee positief zijn als ze verderop bij het front in het noorden, dat ze aan de achterkant die verdedigingslinies gaan bedreigen. Die verdedigingslinies, of eigenlijk de aanvalsposities van de Russen in Rusland. Want als je ze van achter aanvalt en van voren aanvalt, dus ook vanuit Oekraïne die aanval inzet, ja, dan wordt het voor die Russen wel heel erg lastig. Het zou, en dat is mooi in de toekomst kijken en of het zover komt is maar de vraag. Het zou natuurlijk fantastisch zijn als Oekraïne het voor elkaar krijgt om 30.000 tot 40.000 Russische soldaten zich over te laten geven. Niet dat dat de oorlog stopt, maar het maakt dan wel iedereen duidelijk wie hier de partij is die de bovenliggende partij aan het worden is. De oorlog, ja, die staken er niet mee, tenzij Rusland het opgeeft. Dat Rusland zegt, ja, nu moeten we het gewoon wel opgeven, want we hebben niks meer. Het gekke is, en dat is juist zo verbazingwekkend, in het oosten van Oekraïne is Rusland nog steeds aan het aanvallen. Daar lijkt niks veranderd te zijn. En dat is gek, want je hebt een enorme crisis in Rusland. Als je die niet aanpakt, dan heeft die aanval in het oosten van Oekraïne heel weinig zin. Dus die Russen die zijn nog steeds in ontkenning van het probleem wat ze in Rusland hebben. En dat is niet zo gek, want het opperbevel is ook nog steeds in ontkenning. Ze hebben het over een terroristische daad in Rusland. Nou, het is wel meer dan een terroristische daad. Het is gewoon daadwerkelijk een invasie. En ja, wat ga je dan tegenover stellen? Rusland moet daar wel soldaten van het front vandaan halen. Ze hebben ook soldaten vanuit Moskou gestuurd. Die kolonne is vernietigd. Nou, daar bestond naar verluidt uit een man of 500. Daar schiet je niet veel mee op als je die in vrachtwagens daar naartoe stuurt zonder dat ze wapens hebben. En van de andere kant zijn er wel wat soldaten, want ze hebben ook wel wat reserves, zijn er wel wat soldaten van Vovtjansk, de Kharkiv-front, zijn er wel gestuurd. Nog niet zodanig dat ze een impact kunnen hebben. Daarnaast is het zo dat er nog geen georganiseerd verdedigingsmiddel is van de Russen. Ze rijden er wel naartoe, maar daarmee ben je er niet. Je moet ergens zeggen van oké, hier stellen we ons op en nu rukken we op als gevechtseenheid. Als je in een kolonne aankomt rijden en je weet niet eens waar je vijand is, dan heb je kans dat je kolonne gewoon rechtstreeks de vijand inrijdt en geëlimineerd wordt voordat je ook maar uit de vrachtwagen bent gekomen. Dus daar zit echt wel een punt, die informatie van de Russen. Ze weten niet waar Oekraïners zitten. De Russen zelf, de soldaten, kunnen ook niet meer heel erg slecht met elkaar communiceren, want ze hebben hun smartphones moeten inleveren. Was geen briljante zet. Natuurlijk, het is zo dat die smartphones gepeild kunnen worden, zodat ook Oekraïners weten van, waar zitten die Russen? Maar aan de andere kant is het nu ook zo dat de Russen gewoon geen communicatiemiddelen hebben. Die waren al slechte communicatiemiddelen die ze hadden, maar met het storen van Oekraïne van de communicatie en het niet hebben van smartphones, wordt het voor de Russen wel heel erg moeilijk om te bepalen waar zitten nu precies die Oekraïners. Nou, er zijn verschillende foto's al rondgegaan, koers 10 kilometer en zo. Ja, ik weet het niet. Ik denk dat die fake is, maar aan de andere kant het kan. Ik weet het echt niet. De Oekraïners zijn ver doorgestoten, ze rijden vooral in de nacht, ze rijden over het liefste wegen en het zijn dus een aantal speerpunten waarmee ze doorrijden. Dan moet ook niet te ver doorrijden, want dan komen ze op een gegeven moment logistiek natuurlijk in de problemen. Ze moeten wel aanvulling kunnen krijgen met munitie, met diesel en dergelijke. Dus in die zin, ik denk niet dat die Oekraïners te ver doorrijden. Ik denk dat ze dat wel zodanig doen dat ze het contact met elkaar wel houden. Waar lijkt deze aanval op? Nou, dit is nu een klassieke blitzkrieg. Zoals die Duitsers dat hebben gedaan in 1939, 1940. Vooral 1940 in mei, 1940 in juni, waarmee ze Frankrijk oprolden. En waarom doe je dat zo? Nou, je gaat met snelle
eenheden, ga je achter de vijand zitten. Je gaat daar zijn logistiek en zijn communicatie en zijn staf verstoren, waardoor de soldaten aan het front eigenlijk niks meer kunnen. Worden niet meer aangestuurd, krijgen geen aanvullingen, zijn dan daarmee min of meer waardeloos geworden. Dat is ook wat er nu min of meer gaande is. Hoe ver zet je die blitzkrieg door? Wat wil je daarmee bereiken? Ja, als Oekraïne het ons zegt, dan weten we het. Tot dat moment weten we het niet. Maar dit is een klassieke blitzkrieg-actie die mogelijk zo voorbereid is. Maar het kan ook zijn dat die zover nu is gekomen omdat ze er zo'n ongelooflijk veel succes mee hebben. Dit is niet een aantal voertuigen die maar eventjes Rusland inreden. Nee, die voertuigen worden geholpen door elektronische verstoringen, waardoor de communicatie bij de vijand slecht is. Die worden geholpen met heel veel drones. Dus het is niet zo dat die voertuigen maar zomaar daarheen rijden. Het is ook met artillerie wordt het gesteund. Dit is goed voorbereid. En daarom ook, misschien voor Oekraïne geen verrassing uiteindelijk dat het zo goed was. Maar ik denk het wel dat het een verrassing is dat het zo goed is gelukt. Aan de andere kant, Wagner liet vorig jaar al zien hoe zwak Rusland is. Dan denk je, daar zullen ze wel van geleerd hebben. Maar Rusland is die moker die niet zo snel een andere richting op gaat dan de richting waarin je hem slaat. En dat betekent dus dat lessen slecht geleerd worden. En dat is voordeel voor Oekraïne en daar maken ze nu gebruik van. Ik ben heel benieuwd waar dit toe gaat leiden. Iedere dag is weer spannend, maar het is jammer voor ons dat we niet weten wat Oekraïne precies wil. Het is goed dat ze dat niet bekendmaken, want daarmee blijft het voor de Russen ook een hele grote verrassing. En ik denk dat Poetin slecht geslapen heeft afgelopen nacht. Daar wil ik het bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje. Krijg je notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Houdoe.